Dit is Jelle Wiepinga van Sint-Anne, keunstaflasker in het duistig Libben, bierbrouwer in zijn vrijtijd. Is het moeilijk? Nee, het is helemaal niet moeilijk. Is het leuk? Hartstikke leuk. Waarom? Ja. Nou, je maakt zelf je eigen bier, je eigen smaakje maak je zelf. En ja, daar kun je er zelf ook van genieten. Dit is mijn brouwprogramma. Hier maak ik recepten met. Voor hoeveel ingrediënten en de hoeveelheid bier en de begindichtheid. En je kan delen uitdelen aan mensen die er ook weer van genieten. Ja, een soort vriend. Hele hoop, ja. Dan krijg je een hoop vrienden, ja. Nou, dan pakken we onze ingrediënten. Nou, dit is bijvoorbeeld pilsmout en Special B heb ik gebruikt in dit recept. Door de walsen heen. Dan hou je dit over. Hoeveel liter water en hoeveel kilo mout zit erin? Hier zit, in deze ketel zit nou 8 kilo mout en 25 liter water. Dan wordt het filteren, op een nij zingen, vergisten, bottelen en zo ben je zomaar 2 maanden verder. Maar dan heb je wel wat. Nou, ziet er mooi uit, vind ik. Lekker schuim. Veel bubbels. Volgens mij is hij goed. Nou, maar wachten wat de keurmeester vindt. Die karmasters binnen op de jouwer drokken pruwen. En er komt nog altijd bij zin, zodat het bier in een neutraal flesje onleveren worden, om ze objectief mogelijk oordelen te kunnen. Er is om die reden geen publiek bij. En verder wordt de jongen naar. Ruikt het lekker? Nodigt het uit om te drinken? Kijk, als je bier in de klasse donker inzet, moet het ook donker zijn, moet niet licht zijn. 60 soorten bier, 400 flesjes, wil je er dan het heel dronken van? Hoe lang van de dag? Je neemt wel iedere keer een klein slokje, maar de bedoeling is om het bier te beoordelen op geur en smaak. En uiteraard door een beetje in te slikken kun je ook de nasmaak beoordelen. Maar het is niet de bedoeling dat wij alle 10 die flesjes opdrinken vandaag. Want dan zouden we de dag niet uitzingen. Op 28 mei wordt in Vinjenhuizen bekendmaken wat het beste biermaatje is.